Landgoed De Hamert is een gebied met droge heide, natte heide en vennen. De heidevlaktes liggen verspreid, maar zijn onderling met elkaar verbonden. Daarvoor hebben er wel bomen moeten wijken. Kilometers die kant uit ligt een heide. Kilometers die kant uit ligt ook een heide. En dit is een heideverbindingszone. Ja, dat klopt. Nou, wat het woord al zegt, het verbindt de twee heideterreinen, of soms zelfs meerdere, met elkaar. Want ja, wat we zagen is dat Nederlandse natuur is redelijk versnipperd. Treintje hier, treintje daar. Alleen ja, vooral die verbindingen zijn belangrijk om de soorten levensvatbaar te houden. En ook dat dingen als inteelt en zo niet gaan plaatsvinden. Zodat ze dus van het ene gebied naar het andere kunnen trekken, de verschillende soorten. Want eigenlijk, als jullie niks doen, is het alleen maar bos. Ja, dat klopt. Sterker nog, dit was eerst bos. Alleen we hebben er dus een bewuste keuze van gemaakt om hier het bos een stuk terug te zetten. En dan hier heide te laten ontstaan en te onderhouden. Zodat die verbindingszone open blijft voor de verschillende soorten. En dat geeft een beter evenwicht? Nou ja, het zorgt er dus inderdaad voor, stel dat er ergens een heidebrand is en een heleboel soorten die lokaal dus niet meer voorkomen, die kunnen dan weer van een heideverbindingszone, vanuit een ander terrein naar de verbrande plek gaan, om daar dan toch weer, als dan de heide daar ook weer een beetje begint te groeien, om die dan te koloniseren als het ware. Deze boom heeft het loodje gelegd, maar er is nieuw leven, hè? Ja, absoluut. Wat ik net ook al zei, we hebben hiervoor gekozen om de bosrand een stuk terug te zetten om die heideverbindingszone te creëren. Alleen we hebben de stolpers natuurlijk mooi laten zitten. Ja, en hier zie je wat het resultaat ervan kan zijn. Ja, dit is een prachtige mierenkolonie. Het is ook weer voedsel, hè, voor een heleboel dieren. Dit is gewoon een klein snackje dat rondwandelt. En ze doen ook een heleboel aan afbraak, dus je ziet ook ze verzamelen van alles. Voor een nest. Ja, en nu met dit weer in de zon, dit vinden ze helemaal fantastisch. Hier een simpel takje, maar het zegt veel over het heidebeer. Dit is namelijk een grof dennetje dat we hebben omgemaaid. Nou, en dat doen wij om ervoor te zorgen dat dit grof dennetje niet een complete boom kan worden. Want deze groeit ongeveer deze lengte per jaar, dus het gaat heel erg snel. En de natuur wil eigenlijk hier ook weer bos van maken. Alleen wij willen die heideverbindingszone houden, dus dan moeten we ook af en toe ingrijpen. Nou, dat doen we door deze boompjes vroegtijdig om te maaien. En dat zorgt ervoor dat we dit heideterrein overhouden. De grote bomen zijn omgezaagd en weggebracht. De berken die zijn hier neergelegd. Een beetje een rotzootje. De natuur houdt van rommeligheid, over het algemeen dan. Nou, je ziet het ook overal kleine gaatjes waar muisjes, wezeltjes, alles zijn thuis in kan vinden. En daarom laten we dit ook mooi zo liggen. En dit zijn berken, dus die zijn later, nadat de grote bomen zijn gekapt en afgevoerd, zijn deze hier weer spontaan opgekomen. Hetzelfde als de dennetjes die ik net liet zien. Alleen het probleem met deze is, als we die afmaaien, dan komen ze alleen maar in veelvoud terug. Dus wat we doen is, we laten ze ietsje doorschieten en dat zie je ook. Het zijn wat langere, het zijn wat grotere. En dan worden ze echt gewoon geplukt en daarna hier neergelegd. Om dan dus, ze horen nog steeds bij het systeem. Ze worden hier gewoon verteerd door de natuur. Alleen, de hei blijft open. En zo wordt niet alleen een afwisselend landschap in stand gehouden, de diersoorten worden ook nog eens beschermd. Straks naar het pareltje van De Hamert. Een behoorlijk waterig pareltje.